Ja, mensen. Ja, mensen, goeiedag, goeiedag. Ai, ai, ja. Ja, mensen, goeiedag, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag. Met bar, odi, met tak, odi, na, nepa, na, nepa, ta. Obia, gado, fugado, konvo, kaba, fukaba, prove, prove, mensen. Goeiedag, goeiedag, mensen, iedereen. Ik ben even bezig. Kom jullie kwam even, mensen, heel gauw even snel kijken. Ja, ik ben even bezig om wat te doen, maar hopelijk mina heb nog een probleem te doen. Als staan dit is aan mij editeren, maar mijn baar odi met akodi na nepa ta. Obia gado konvo kaba prove. Even kijken, ik moet even mijn chat overzetten. Oh no, dat is niet mijn chat, dus dan wat was niet. Even mensen, yes, ja. Ja, angalali speaking ang sakafasi. Community if alasan de bunja so op something was wrong, try reloading the page again. Nou, mensen even, hè, met check was even, omdat die mijn chat wacht niet op te schijnen. We gaan spinnen steps even. With your audience, op something went wrong, please try reloading the page. Mensen, ja, want dan heeft ze mijn steps een soort probleem met. Maar in ieder geval, we bouwen die met de code na nefa ta, obia, gado, konvo, cabra, prove. Mi piki fu gro, mi piki fu busi, mi piki fu loktu, mi piki fu sabara. Mi piki fu loktu, e bar origine wa bigi smasta dalon tu nang alale speki nang asaka fasi. Mensen, even wat gaan, even flessen met wat. En nu staat massa even. Mensen, ik ben ook op radio Akonvo. Nou, op internet mensen ook vandaag. Ja mensen, Facebook binnen is dat er ook, maar ik denk dat er ook. Ja, dat werkt ook. En dat hebben we ook zien. Elke mensen met Baru, allemaal wat bio mag 13 de pas de bakana, ik heb probleem daar, mag omsteken niet. Dan moet schakelen even dat we sluiten af, dat we goed op want samen. Elke ik denk alles aan de mooie suite en we gaan door naar programma. Dat is niet. We hebben allemaal presentatie voor bio mi marape masiperoti, aan odi, dat pena para me ba heel para odi. Kena saramaka koloni bovo prokopondo si Pauline di tabetje lang tabetje alla represi da pena konde en la tropa si rabu paso e vera singa pando itape abra brochi alla represi da pe en besta para ma be barba pe wan bigi odi en ik in dat en franskera dan la speaking aan capacity met ik ben een beetje slow zo vandaag even omdat die wat bedoel ik kon ik even een netwerk en alla society dan we ko apanchi brema en wat me baru allemaal wan bigi odi tide tapu ason de balance tide na stability aan de voetbal en vandaag de man sakitire na moederdag no of welke dag vandaag ook is. Maar dat na sa bla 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 mensen. Maar in ieder geval, odi les spreken dan aan zeggen van mensen. Hoe dat beter veel meer hoop in de boek dat weet want ik zie me opkomen. Voor als dan maar ik heb het wel hier op het telefoon. Maar in ieder geval, zo met alles nou odi dat in Amerika doe dat zo. Ja, alles maar ja zo Miami, New York, dape in Philadelphia en New Jersey. En met balas maar ben dat takonde maar bigi odi bij Utrecht Groningen Zwolle, Hilversum, Lelystad, Rotterdam, Groningen, Uiterlo, Arnhem, alle prijzen met allemaal big odi. En iedereen als in België, odi, alles balape, en alles balape in Frankrijk, odi, Marigate en Sinclair, odi, en alles speaking dan zeggen. Vast mensen, mensen, beetje zo, van ik kan een limtje wat dan, of zo wat dan, op dat agribe wat net meer even, en doordat de sound staat er, oké, is zwaar, je gaat af en toe uit, oké mensen, dan gaan we even uitschakelen, hè. Dan moet je een pot op sani, dan we schakelen je uit. Dan we pas schakelen uit, we kunnen bakken over, we kunnen bakken over, dan we schakelen uit in een paar minuten op een andere toestel.
Want even parkeren. Ik geef even op. Dan moet ik even snel op een ander toestel gaan. Op gaan. We kan dan dat ook kan op uit de situatie dus even. Mensen gaan op een minuut dat ik dat even uit kan maken en dat ik dan direct op een ander toestel gaan. Ik weet als ik het direct kan doen, dan denk ik kan doen direct mensen, maar in ieder geval gaan we even doen. Dan kan Swiss even aftappen naar toestel DC en dan ook als je met jou zit op het toestel DC. Mensen, binnen Sabi aan dat boom, maar ik kijk even en dan weet ik niet als ik live ga zijn, even mijn Swiss applicatie die is uit tapo streaming tapo zijn. Mensen we gaan uitschakelen op nono, dan schakelen uit tapo media. We schakelen aan wat tapo atras aan de mensen.